Ideale omstandigheden in Starum voor de laatste wedstrijd van het seizoen om het NK windsurfen. Er wordt dit weekend vat in de Formula-klasse, ik wil dat racen neemt, en in de slalomklasse. Toppers als Olympisch kampioen Dorian van Rijsselbergen doch je net om mij, maar het kampioenschap telt wel. En dit zijn alle mannen die of nog naar de top willen, of voor de top west binnen en een beetje rustiger doggen. En ja, uit de internationale kalender talent, dan ben echt de mondiale toppers die we in Nederland hebben, ben je echt altijd. Want het Nederlands kampioenschap-titel is wel iets wat telt. Het niveau in Nederland is erg hoog in deze sport. Dus Nederlands kampioen, dan best wel een baas. Teerde de Jong van Verwet zit al 15 jaar bij de besten van Nederland en doet dit hier een serieuze gooi naar de titel in de raceklasse. Op dit staat denk ik 1 puntje voor op Dennis Little, die al 10-voudig Nederlands kampioen is. Dus we hopen dat we in Scheveningen in oktober die punt behouden kunnen. Alle deelnemers trainen er hard voor, maar uit zijn de absolute wraad is het net een sport dat yield in te verdienen valt. Het is wel een financieel een sport in de marge, maar die jongens doen er een soort voor en dat ben ik pure liefhebbers, die gaan ervoor. Behalve bij Olympische Spelen toont de media over het algemeen net volle belangstelling voor de sport. De surfers zoenen dat graag oors zien. Casper Bouwman, tweeling wereldkampioen, Dorian Olympisch kampioen. Als dat just was er van waarom just in de media valt het zien. En qua sponsorschappen is het heel lastig om toch elke keer weer de boel rond te krijgen. Er gaat best wel soort yield inzetten. Dus ja, ik vind dat wel eigenlijk dat we zeker qua toppers die ons lang te bieden had, internationaal jongen, ja, vind ik dat we meer aandacht moeten hebben. De publieke belangstelling valt uit wat zin in Starum, maar dat maakt het de willen er net minder om. Ik doe het net voor het publiek, ik doe het van mezelf. En van die kick die ik elke keer weer krijg. Ik doe dit al 15 jaar. En ja, die kick die krijg ik nog steeds, dus dat is het mooiste. Op